Door de toenemende effecten van de klimaatverandering worden we in Vlaanderen steeds vaker geconfronteerd met extreme weersomstandigheden. Ook bedrijven zijn zich bewust van de impact en passen hun infrastructuur aan. Daarbij zoeken ze bijvoorbeeld naar manieren om water slim op te vangen en gebouwen op een natuurlijke wijze te koelen. We zien dat bedrijven steeds vaker hun terreinen gaan ontharden en vergroenen. En daar stoppen ze meestal niet. Ze gaan ook vaker kijken richting hergebruik van afvalwater of water in het algemeen. We denken dan spontaan aan regenwater, maar ook gezuiverd afvalwater kan een betrouwbare bron zijn in perioden van droogtes. We merken natuurlijk ook de toenemende interesse van bedrijven voor natuurlijke koeling van hun gebouwen. We denken dan bijvoorbeeld aan groendaken, maar ook muurtuinen of de schaduw van een bomenpartij. Deze dragen allemaal bij tot een comfortabel binnenklimaat en dit zonder extra energieverbruik. De bedrijven kiezen dus voor integrale oplossingen, niet enkel gefocust op watergebruik of waterbeheer, maar ook op energie, biodiversiteit en circulair materiaalgebruik. Bij kleikorrelfabrikant Argex wordt afvalwater op een innovatieve manier gezuiverd. Een groen dak met oeverplanten speelt daarbij een essentiële rol. Het zuivert, koelt en isoleert. Op 2 parkeervakken wordt al het sanitair afvalwater, dus voornamelijk toiletwater, wordt daar gezuiverd. En het water na zuivering wordt het naar het dak gepompt, naar het oeverplantendak. En op dat oeverplantendak, ja, daar gaat een deel verdampen. Dat geeft het koelend effect op de omgeving. En een ander deel blijft in het systeem en loopt over en wordt dan gebruikt voor de toiletten te spoelen. Hier hebben we bewust gekozen voor oeverplanten en op die wortels van die planten gaan dus ook micro-organismen groeien en die zorgen voor een bijkomende zuivering van het water. En daarnaast nemen die planten dus water op van het dak en dat water wordt verdampt in de planten. Dus dat zijn wel grotere planten dan op een normaal groen dak. Die hebben meer bladoppervlak, gaan dus ook meer verdampen en ook meer verkoelen. Een jaar lang hebben onderzoekers van UGent en Vito de temperatuur in de kantoren gemeten, om zo een beter beeld te krijgen van het effect van de groendaken op het binnenklimaat. Vito was hier betrokken als partner voor de wetenschappelijke onderbouw. Dat wil zeggen dat we op verschillende locaties in het systeem temperatuursensoren hebben geplaatst voor het opvolgen van de energieprestaties van het oeverplantendak. Meten is immers weten en dus op basis van al deze data kunnen we dan de positieve energetische aspecten van het oeverplantendak onderstrepen, in het bijzonder het verkoelend effect tijdens de zomermaanden. De eerste resultaten van de metingen zijn positief, zowel wat het duurzaam omgaan met water betreft als de energetische aspecten. Dat biedt perspectief naar de toekomst. We hebben hier dus een jaar lang de resultaten opgevolgd en uit deze resultaten blijkt dat het oeverplantendak specifiek in de zomer een extra verkoelend effect heeft op de omgeving. Voor Vito is het belangrijk om eigenlijk samen met partners beloftevolle innovatieve concepten te gaan vormgeven, te demonstreren op locaties en dan eigenlijk als replicatiepotentieel naar de toekomst toe uit te rollen. Voor Argex is dit project op alle vlakken een win-win. Niet alleen omwille van de ecologische voordelen, maar ook omdat hun eigen product bijdraagt aan de werking van het systeem. Het zuivert, koelt en isoleert. Het is in de eerste plaats een heel mooi referentieproject voor ons. Enerzijds omwille van het circulaire watergebruik. Anderzijds hebben we natuurlijk ook de CO2-reductie die verbonden is aan dit project. Want onze vergaderzalen die op de bovenste verdieping gevestigd zijn, het groendak daar heeft eigenlijk een verkoelende werking daarop. Bovendien was een bijkomend voordeel daarvan was dat ons product, de geëxpandeerde kleikorrels, ook gebruikt worden in het filtermedium enerzijds in de fytoparking en anderzijds op het moerasdak. We zijn er bij Argex en HTO Groep ook van overtuigd dat een fytoparking een oplossing kan bieden voor de nood aan water in Vlaanderen, waar de ondergrond grotendeels verhard is.